Mijn naam is Daniel Zomer, verkoopadviseur bij Volkswagen Zijn. Dit is Volkswagen Passat, 2 liter TDI, 140 pk. Dat is van november 2010. Een van de eerste modellen van het nieuwe model Passat. Het is een comfortline uitvoering in sedan met een executive plus pakket erop. De auto is onder andere voorzien van lichtmetalen wielen. De spiegels en de bumper zijn mooi meegespoten. De chrome strippen om de ruiten heen. De belangrijkste kenmerken aan de buitenkant van deze Comfortline uitvoering. Nou, Comfortline uitvoering. Comfortline onder andere standaard voorzien van een automatisch dimmende binnenspiegel. Regensensor. De Climatronic standaard op de Comfortline. Comfortstoelen met een armsteun in het midden. De auto is ook voorzien van een multifunctioneel stuurwiel waarmee u de radio kunt bedienen, de telefoon mee kunt bedienen en de boordcomputer van de auto waar u de gebruikgegevens naar voren kunt halen. Extra op deze auto is het Executive Plus pakket. Executive Plus pakket houdt onder andere in het grootscherm radionavigatiesysteem wat hierin zit. Het is een Europees systeem met een grote kaart. Telefoonvoorbereiding met houder. En hierboven in het dak helemaal de drie knoppen die voorziet van een aantal functies, onder andere de klantenservice van Volkswagen te bellen. Op deze auto zit ook keyless entry. Keyless entry houdt in dat de sleutel gewoon in je broekzak kunt houden en de hand in de handgreep te leggen van de auto, van de deur, kun je dus de auto openen. Er is voor de rest in de auto een startknop waarin je de auto kunt starten. Elektrische handrem met auto hold functie. Betekent dat de auto de remdruk overneemt zodra de auto stilstaat. Je hebt de rem aangeraakt, neemt hij de remdruk neemt hij van je over. En de elektrische handrem, eigenlijk dezelfde functie als een normale handrem, alleen dan elektronisch. Je trekt hem gewoon aan en naar beneden haal je hem er weer af. Elektrische ramen voor en achter standaard op de Comfortline uitvoering. De stuur is een hoogte verstelbaar. Beide stoelen zijn een hoogte verstelbaar. De hoofdsteunen zijn in lengte te verstellen. Dus alles kun je aanpassen zoals je dat graag wilt.